Daar zijn ze alle. Spidey, Daisy, Peach, Glendy en Mario. Pieter. Hé, hey, Johnny. Ja. Hester. En Uniek. Huh? Ja, dit is Uniek. Ongeduld. Waar komen ze? Goed zo. Oh ja. Huh? Waar ben we? Wij binnen in de dun. Dit is voor u ik weer een hele oren omgeving. Ja. Ja. Noord-Holland. Noord-Holland. We hebben een cap nodig. Uniek. Hester. Wow. We hebben nou binnen. Hij staat dit alles zien, Odessa? Nou nee, zelf net op de Schelling. Nee. Nee. We klimmen echt een hele hege duin op. Echt heel heet. Echt heel heeg, ja. Zo. Oh, Hester. Ik ben helemaal net gewend is. Ja, net. Oh. Goed zo. Oh. Mooi.
En Uniek rent heel gezellig weer heel hut. Dus dat kan Hester net helemaal bij horen. Uniek, Hester, waar is Oda? Waar is ze? Hier ben ik. Plaspauze. Ja, dat moet ik gebeuren. Zeker. Nou, en we gaan verder. Het is echt heel mooi. Dit is weer heel steil omheen. Rustig aan, Uniek. Wat zei de Oda? Kijk, die lullen zo graag een vrouw mijn hindergun. En waarom? Wat deed die? Nou, weer echt heel spannend. Ja, we heen vregen waar we langs moesten. En er was niemand die reageerde, alleen nog die man. En die man die zei, ja, maar jullie lopen hier op een fietspad. Jullie mogen hier helemaal niet komen. En zo. Zou die nog meer? Ja, nou, wij moesten maar weer randen uit het ruiterpad, maar wij zijn verdwaald. Ja, wij weten wel verdwaald, dus wij dachten, ik even mooi op het fietspad. Maar dat mooi dus net, van sommige mensen. En toen weer er wel, dat mijn week is er weer een hele aardige man. Die kwam naar je staan, die zei, wij willen hem hinnen. En die heeft dus geholpen. Die snapt het tenminste. Dus bedankt.
Denk om die been. Dus. Dit ben wij net wend. Goed zo. Daarvoor. We zijn krijgt, dat is hier een beetje sprookjesachtig. Het is ook een beetje zoals Lord of the Rings. Of zo. Dus oh, dat zou krijgt. We moeten op zoek naar hobbits. Is dat al eens jongen? Nee, geen hobbit. No hobbits. Zo. Dit is voor mountainbikers. Nu gaan we een beetje omleeg.
Galop. Ja, ik ben het even proberen. Ik ben net al in beugel. Goed? Ja. Oh, fietsers. Wow. Mooi. Oh. Zo. Ja, hè? Dit ziet er weer heel anders uit. Ja. Hoe is net zo het uniek? Hoe is net zo het? Het wordt een echt rechtszaak. Nou, Oh, oh, oh. geen idee wat we goed gaan. Goed. Ja, ja. Goed. Leuk? Mooi, hè? Nou, zo'n idee heb ik wel, ja.
Het is echt heel mooi hier. Oh, oh, oh. Wow. Echt. Wow. We hebben nou weer belonen. We binnen correct. Daar ergens goed in de west. En nu ben we op het strand. Wat het eerst. Uniek is nog nooit eerder op het strand geweest. Van de zee. Strand. En Esther, ik net. Dus ik vind dat een beetje spannend. Dit is de Noordzee. En daar ergens luidt Engeland. Heel veel vet. Hè? Zijn we hun vreemd? Had zij willen filmen? Hoi. Zouden jullie heel even willen filmen? Yes? Are you from somewhere else? I'm filming. You can film us. Kom jij? Ik heb wat zeggen. Is het oké? Het läuft. Maar dat is wel schwierig. Ja, schöne Tiere. Ja, die kan maken. Ja. Ja. Oké. Op. Where are you from? From Germany.
Even langs, echt niet. Doe maar. Kind echt. Oh, bijna. Hé, wacht. Ik steef verkeerd om. Echt wat leuk. Nou, net zo mooi nog. Stapje nog naar voren. Ze stiet net zo mooi. Ik denk dat er wel wat bij zit. Oh. Dacht ik al. Ja, die erop een wortel. We hebben een hoen achter u zongen. Net gingen ze zijn hut. Nee. Ja. Wij gingen heel hut en die hoen die dacht, ah leuk. Sorry. Sorry. Vet eng. Er zit iemand. Goed zo. Goed zo, bravo hoor.
Goed zo. Oh, braaf. Vet cool. Echt super. Nou, we gaan weer. Ja. Ze had een beetje zwet. Jek. Ze zijn ook eens weer in het split staan, die dames. Het kan correct. Ja, die vond het lekker. Ja, Hester weet wel wat lekker is. Dit is mijn groom. Die van eet ze. Wat dan? Dit is mijn groom. Ja. Oh. Ik denk helemaal in mijn gang. Nee, uniek achterover zo. Een blooper wie dit. Ja. Die knip eruit. Nee, meestal let ik de bloppers er wel in. Oh. Hallo? Wat gaat zij dan zwitten, hè? Ja, echt enorm. Nou, hup. Ja, nou ken ik het echt. Ja. De won.
een komiek kwartier. Ja. Zo. Hey, Wunder. Wimmy, Yvonne en Willem. Maar de tree hing wat los. Oh, auw. Kaak. Ja. Ie. Wimmy, Wunder. Nou, wij geven naar huis. Deze missie weggeslaagd. Ja. Kom eens hier, watjes. Hester. Hey. Leuk hè? Hey Douwe. Volgens mij is het wel een Jelle, ja? Oh, dat denkt dat het een Jeltje is. Ik denk toch echt dat het een Douwe en Jelle is. En geen Douwe en Jeltje. Wat zei het? Ik zei, we zat beleven wat er jonge poesjes komen of net. Ja, maar nee. Nou, Marcel. Doei. Weer leuk. Bedankt. Hey, Uniek. We gaan weer naar huis. Wat? Dus. Echt alle hinders binnen onthinneken. Maar ik ben krek te laat met filmen. Nou, Uniek. Hey. Sally. Korallen. Yveske. Rijntje. Nou kan Uniek nog heel even niet lang voordat het donker wordt. En ik ga nog heel even gauw naar binnen. Want ik heb dat jij dat mijn baan al bij het lezen. Kijk nog even gauw huisjes. En daarna ga ik alle spullen opruimen. Reisje is ik blij. Uniek had even een appeltje aan. En krijgt hij zijn biks aan. En Uniek had nog even een oerkind laar. En nu is het donker buiten. Hey Reisje. Hoi.
Ik ben nog even om na poetsen. Kom eens, terug. Terug.